En daar sta je dan. Zomaar op een mooie zaterdag sta je op het prachtige vliegveld in Drachten. En hier heb ik afgesproken met Jomer Tilstra. Ah, daar zul je Jomer hebben. Hi Jomer. Hey, goeiedag. Hi. Hoi, hoi. Welkom. Hoe maak je het? Ja, uitstekend. Goed. Wat leuk dat je ons hebt uitgenodigd om hier aanwezig te mogen zijn met jouw nieuwe model of zo. Ja, relatief nieuw. Klopt inderdaad. Deze heb ik nog niet zo lang. Dus, ja, het is hartstikke gaaf om mee te vliegen. Dus ik dacht vandaag, nodig gaan we eens even uit om mee te gaan vliegen. Wauw, en dit is hem dan? Ja, dit is hem. Een van de nieuwste AWA's in mijn vloot van model vliegtuigen, klopt. Hoe lang doe je dit al? Sinds 2006 zo'n beetje, ja. En hoe ben je begonnen aan de hobby? Wat was de eerste aanraking met vliegen alom? Met een geboorteafwijking. Ja, ik kan niks Waarom? anders. Ja, nou goed, dit is natuurlijk wel een passie. En ja, ik denk dat menige jongen of man zich ermee kan identificeren dat luchtvaart iets heel bijzonders is. En ja, bij mij is dat natuurlijk ook zo geweest. En eigenlijk is het altijd zo gebleven. Op een gegeven moment dan kom je met aanraking met andere personen. Ja, Ja. maar het was niet zo dat jij vroeger al kinds aan vliegeraar wou worden of zo? Nee, ja, ook wel. Ja, maar goed, ik wou eigenlijk van alles wil worden. En dat is nu nog. Nee, ik heb zoveel interesses. Maar goed, dit is ook een hele leuke hobby. Laten we dat even voorop stellen. En als professie dan kent het natuurlijk ook wat nadelen. Dus nee, als hobby is het heel leuk. Maar dit is hem dus. Hier gaan wij dus mee vliegen. Nou nee, ik heb het een beetje ingeluisterd. Hè? We gaan vandaag niet met dit vliegtuig vliegen. Oké, nou, maar waar gaan we dan wel mee vliegen? Met een ander vliegtuig. Je lacht heel erg, maar ik vind het helemaal niks. Maar ja, waar gaan we heen dan? Wil je zien waar we in gaan vliegen straks? Ja? Ja, kom maar mee. Oké, waar moeten we heen? Ja. Dat is hem. En dat is vertrouwd? Meestal wel. Even voor de goede hoor. Ik hoop wel dat jij vliegt, hè? Nou, je mag het zelf ook proberen straks. Wat? Ja, tuurlijk. Je hebt, de bediening is dubbel. Dus geen probleem. Help. Maar we moesten eerst nog goed. voorbereiden en Ja, zo. ja, Hè? precies. Want Ja. er komt heel veel bij kijken. Want vliegen is leuk, denk ik. Hoop ik. Het is voor mij de eerste keer, dus ik weet echt niet. Ja. Maar Ja. er komt veel meer bij kijken dan alleen maar vliegen. Ja, klopt. Ja. Het feitelijke vliegen, het besturen van een vliegtuig is een van de facetten die erbij komt kijken. Maar ja, daar gaat wel een voorbereiding aan vooraf. Dus, En aan welke facetten, aan welke dingen moet ik dan aan denken? nou, heel veel analysewerk. Is het weer gewoon goed? Ook is het wettelijk is het legitiem om te vliegen? Want je hebt ook wettelijke minima. Waaronder dus zicht en wind, dat soort zaken. Zijn er beperkingen in de luchtruimen die je kruist? Dus we gaan inderdaad even routes plotten op de ouderwetse manier. Dus op een kaart intekenen en dan kijken naar welke koersen we moeten vliegen. Voor het geval bijvoorbeeld als ons GPS uitvalt. Een analoge kaart, een papierkaart kan niet uitvallen. Hij praat me gewoon bang hoor, echt waar. Maar, Nee, maar dat komt allemaal goed. We gaan echt de voorbereiding in. Ja. Ik ben heel nieuwsgierig, Ja. dus waar gaan we naartoe? Naar het havengebouw. We hebben daar een tafel en doen even een bak koffie erbij en dan komt alles goed. Koffie heb ik nu wel nodig, dus op naar het havengebouw. Daar gaan we. Dat doe je me weer aan. Oké. Ja. Nou, de voorbereiding gaat beginnen. Je hebt een hele kaart meegenomen. Precies. Dit is, Waar gaan we heen? Amsterdam? nou, dat laat ik eigenlijk altijd aan mijn passagiers over. Oh. Ik ben altijd heel hoffelijk. Oh ja, tuurlijk. En we moeten hem even uitvouwen. Het is een nieuwe kaart. Dus dat behoeft... Het is wat lastig, hè? het is haast nog lastiger dan landen. Ja, maar dat maakt niet uit. Zo. Dan vouwen we even hier dubbel. Ah, gelukkig. Dit is een hele de actuele kaart van Nederland. En wat je hierop ziet is eigenlijk het luchtruimindeling. Luchtruimindeling. Ja, Lucht. dus- ja. En nou, wat je ziet is, je moet haast gewoon goed kijken om überhaupt de landsgrenzen een beetje te zien, te herkennen. Want er staat heel veel extra informatie op, in tegenstelling dus tot gewone wegenkaarten. Want met de auto beweeg je natuurlijk links en rechts, voor en achteruit. Maar in het vliegtuig heb je natuurlijk ook de derde dimensie. En daar, 3D, je hebt iets Ja. met 3D, hè? Jij? Ja, 3D printen, 3D voortbewegen. Ja. En die informatie hebben ze dus in een 2D-kaart kunnen coderen. En dat leer je dus ook met de theorie om dus uiteindelijk van een 2D-kaart die 3D-informatie te destilleren. En aan de hand van die informatie heb je een aantal vrijheden of niet. En op het dashboard hebben we een ouderwets kompas. Maar de kaart, hoe zit dat, de kaart? Vertel me eerst even wat je ziet op de kaart. Ja, nou je ziet dus natuurlijk ook de normale zaken die je op iedere andere kaart ook ziet. En dat is natuurlijk het verschil van land en zee. Hè? Dus de normale contouren van een normale kaart. Dus je ziet hier de Waddenzee met de Waddenzeekust. Je ziet hier, als je heel goed kijkt, de vorm van Leeuwardenstad.
En hier zie je, als je heel goed kijkt, Groningen bij staan. Dus je hebt wel zeg maar, herkenningspunten ten opzichte van iedere kaart die je in het verleden wel eens een keer hebt gezien. Dan nu het moment, de route toch? Ja. Hoe gaan we vliegen? We hebben de kaart. Ja. We zijn op dit moment daar. We zijn in Drachten. Ja. Ik zou het erg leuk vinden als wij natuurlijk de studio even zouden kunnen laten zien uit de lucht. Ja. Oké, het volgende punt is, we gaan tekenen. We weten de route. Waarom ga je tekenen? Leg dat eens uit voor de mensen. Nou, sowieso om in de lucht snel te herkennen waar je route loopt. Want je zult straks zien dat er heel veel zaken tegelijkertijd plaatsvinden. Dus dat je behoorlijk moet multitasken om alles tegelijkertijd goed te kunnen doen en veilig te kunnen doen. Dus in het weer in de gaten houden. Je ziet nou dat het redelijk bewolkt is, maar je moet dus inderdaad ook navigeren. Je moet radiocommunicatie voeren, je moet opletten dat er geen ander vliegverkeer natuurlijk hindert. Dus als je dan nog eens een keer moet zoeken om plaatsnamen, dat soort zaken, dan is dat vrij lastig. Plus daarbij, je kunt eigenlijk geen koers bepalen als je dus niet weet inderdaad hoe je exact vliegt. Lijntje tekenen? Dus van hier naar de restaurant, hier zo. Ja, zo. Ja, daarheen zo. Ja, hebben we daar. En zo is die lekker aan het tekenen. En dan gaan we zo meteen ergens op de terugweg. Je gaat over Hantum en dan gaan we weer recht over Dokkum terug. Ja, over de oostkant. Maar kijk, dat is eigenlijk op de route naar Buitenpost. Naar Buitenpost, dus kan in één rechte lijn. Ja. Hop, zo. Nou, zo. Oké. Nou, dan heb je dus de grondkoers bepaald. Dat is eigenlijk het rondje wat we gaan doen. En nu moeten we eigenlijk de hoeken weten. Dus de kompaskoersen. En dat is wat wiskundig. Oh, wiskundig. Nou, de good old times. Ja, let op. precies. Ja? Dan moet je de meridiaan opzoeken waar je dus uiteindelijk de grondlijn uiteindelijk meridiaan kruist. Dit vind je eigenlijk ook best leuk, hè, om dit te doen. Ja, is het heel nerdig om te zeggen dat ik dat inderdaad best wel tof vind? Ja, maar dat is toch leuk? Dat is toch leuk? Nou, en we weten nu dat we eigenlijk aan de kant van het noorden en aan het westen zijn van de kaart. Dus als we een koers op de geodriehoek vinden, dat is dat noordwestelijk. En je hebt hier namelijk ook een zuidkoers, maar ook een noordwestelijke koers. En je ziet namelijk 330, 340 graden, et cetera. Nou, dat middel je dus 330, 35, 36, 37. Dus koers is 337. Op dit koers is van 337. Dus dit laatste stukje koers is 209. En dan zijn we boven het meer. En dan zijn de regels om het circuit binnen te vliegen van Drachten zijn eigenlijk al zo duidelijk. Dan eigenlijk het laatste stukje doet er niet toe. Mooi. Nou, dan kunnen we vliegen, dacht ik, want de voorbereiding is er klaar. Nou, niet helemaal waar. Navigatie is een van de dingen die je moet voorbereiden. Oh, oké. Je hebt ook nog zaken zoals meteorologie, dus het weer. Het weer. Uiteindelijk vaststellen wat voor weer het is. Nou ja, we zien Piet Pelleboer, nee, hoe heet hij nou? Piet Paulusma moeten we weer bellen. Nou, precies. Nou ja, als vlieger ben je dus ook naast een advocaat in verband met luchtrecht ben je natuurlijk ook een mechanicien, vanwege het vak techniek. Maar dus ook een weerman eigenlijk, een meteoroloog. Omdat je uiteindelijk moet begrijpen wat er zich eigenlijk afspeelt in de lucht. En je op basis van die informatie een eigen interpretatie moet kunnen maken. Is dat gewoon goed genoeg? Nou ja, dan moet je ook persoonlijke keuzes maken. Dus niet al te laat naar bed, niet al te veel alcohol, eigenlijk geen alcohol. Nee, het is goed gegaan. Anders kun je last krijgen van toxische hypoxie. Wie? Zuurstofschuld, verergerd door alcohol. Nou ja, dan erger gezegd, als je omhoog gaat, daalt de luchtdruk. En dan kun je dus eerder last krijgen van alcohol, van dronkenschap. Op naar het volgende punt volgens mij. Ja, het vliegen. Het vliegen? Ja. Nou, hebben we ook een toilet? Of? Ja. Nou, de voorbereidingen zijn klaar. We weten de route. We weten wat wel kan en wat niet kan. We weten dat het weer goed is. Ja, precies. Beperkingen in de luchtruim die zijn er op dit moment niet. Nee. Tenzij anders aangekondigd door operators. Met andere woorden, de lucht in. Ja, in principe staat theoretisch ons niks in de weg om de lucht in te gaan. Je zegt theoretisch. Dat betekent dat we nog iets moeten doen, schijnbaar. Ja, het is een hele weg tot uiteindelijk take-off. We moeten het toestel inspecteren. Dus, maar goed, hij staat hier. Dit is, Wij gaan hem nu controleren. Waar controleren we als eerst op? Het is een beetje een checklist die in het hoofd zit. En wat we doen, nou goed, we gaan het samen doen. Dan heb je ook vertrouwen in straks als we weggaan. Lijkt me handig. Precies. Ja. Nou, het toestel wordt aangedreven met een propeller. Ja? Dus dat is cruciaal dat als die propeller in onbalans is, dat dan de motor te veel kan vibreren, kan oscilleren en dat kan verstrekkende gevolgen hebben. Okay. Als je bijvoorbeeld de helft van de prop zou missen en het zou echt inderdaad gewoon de motor zou blijven draaien, dan zou bijvoorbeeld de motor in zo'n onbalans zitten, dat hij van het vuurschot afbreekt. Dus dat is niet handig. We gaan dus dan van de propeller naar het neuswiel. Dit is ook van belang natuurlijk, want als je hem straks in de landing op de grond zet, dan vlieg je met een gaantje van 100, 110, misschien 90 km per uur. Dat is maar net inderdaad wat de wind doet. Dus als er iets met dat wiel aan de hand is, dan er zit speling op of je ziet echt scheuren ergens, dan kan het best wel zijn dat je door je neuswiel heen zakt.
Met als gevolg dat hij heel veel schade heeft, dus dat wil ik niet. Ja. Dit is een motorkap. Ik weet niet, normaal gesproken, hij is al eerder gevlogen vandaag. Normaal gesproken bij een koude check, dan controleer je de motor ook nog. Het is misschien ook wel even leuk om te laten zien. Voor alle petrolheads. Dus dan, Geen idee, moet ik wat open doen? Moet ik zoveel verstand van techniek heb ik. Dit is een motor die ons straks op de lucht beweegt. Ja. Nog warm van een voorgaande vlucht van vandaag. En het is een 4-cilinder, 1600 cc zo'n beetje. En, dus een relatief kleine motor. Maar je moet ook niet zo heel veel gewicht aan boord hebben. Want inclusief passagiers, brandstoffen, etc. toestel, alles mag niet boven de 450 kilo uitkomen. Dit is 450 kilo. Met ons erin, brandstof erin, motor, alles. Met ons er ook in. Ja, precies. En daarmee het ook Ja, dat dacht klasse. En je ziet hier bijvoorbeeld ook van die rode puntjes. Dat is niet iemand die met een rode nagellak is uitgeschoten. Kijk hier bijvoorbeeld, hier zo. Ja. Dat is bedoeld om dan ook visueel te kunnen vaststellen van is er bijvoorbeeld een bout los getrild. Als die lak is gescheurd of die stippen zitten niet meer op elkaar, dan weet je dus dat daar iets is losgetrild. Ja, maar goed, dit is wel goedgekeurd. En verder voor de technici thuis, het is een helemaal gespiegelde motor. Dus ja, als je hier zeg maar, een spiegel zou houden, dan heb je exact de andere zijde een duplicaat ervan. En 2 aparte ontstekingen. Eigenlijk alles is erop geënt om zoveel mogelijk zekerheid in te bouwen. Dus als iets uitvalt, dan heb je nog een andere helft waarmee je nog bepaalde veiligheid hebt om toch nog enige aandrijving te vormen. En dat is eigenlijk wel waar het nog gaat in de luchtvaart. Propeller, motor goed. Wat hebben we dan nog meer? Nou, verder kijken we bijvoorbeeld hier. Dit is dus, Ik zit er naartoe te wijzen. Ja, sorry. ja. Ja. Nee, ik weet niet of je wat kan zien, maar dit is een klein gaatje, maar niet zomaar iets. Dit is de ingang eigenlijk voor de referentieluchtdruk. Dat klinkt heel technisch, maar hier wordt eigenlijk de omgevingslucht bemeten, bemonsterd. Ja. En deze luchtdruk geldt als basis voor de hoogtemeter. Dat is eigenlijk een barometer, zoals bij de oma vroeger aan de wand hing. En hoe lager de luchtdruk, hoe hoger het toestel gaat. Want hoe hoger je in de lucht in de atmosfeer komt, hoe lager de luchtdruk is. En zo werkt het instrument eigenlijk. En het is ook een referentie voor de snelheidsmeter. En dat is dat buisje die je daar ziet. Maar daar komen we straks op terug. Maar als hier een plakker op wordt geplakt en je zou geen visuele referentie hebben, dan heb je een heel groot probleem. Die zijn airliners door neergestort door een wasbeurt. Dat ze gewoon een stikje erover gedaan hebben en af hebben gespoten. Dat ze het plakketje vergeten zijn eraf te plakken. Dus sowieso nozels. Zo belangrijk. Zo belangrijk. Nou, de vleugels. Ja, verder kijken we inderdaad naar het voorraam. Dat is allemaal goed. En je hebt verder geen scheur erin. Nee. Vleugel voorlijst. Dat is wel belangrijk. Moet ook vastzitten natuurlijk. Hè? Dus als hier rare deuken in zitten en scheuren, dan kan het ook catastrofale gevolgen hebben. Dus je moet overal zien van het ziet eruit zoals ik het verwacht. En dat is gewoon nu het geval. En dit is ook een hele belangrijke buis. Dit zorgt voor de stevigheid. Want je ziet dat als de vleugel omhoog gezogen wordt, straks door de lucht, wordt aan deze stang getrokken. Zodat uiteindelijk de vleugels bij de rompen blijven. Dus dat is heel van. Dus als hier ook wat mee is. Erg handig. Precies, dat wil je niet verliezen. Nee, dit is duidelijk. Ja. Het rondje wordt even afgemaakt om de vleugel heen natuurlijk. Ik doe even met je mee. Net of heb ik er verstand van. Zeg maar. Tankontluchting. Als hij bijvoorbeeld zou zijn verstopt, dan kun je hebben zeg maar, dat er niet genoeg brandstof kan worden aangezogen en dat de motor dus smoort. Want je hebt ergens vacuüm. Ja. En het moet ook weer, de brandstof die eruit de tanks wordt gezogen, daar moet weer lucht voor in de plaats komen. En daar is dat sluitje. Belangrijk. Belangrijk stukje. Dit is de zogenaamde rolroer. Dit is een rolroer of ailerons. Okay. Ja. En een rolroer is eigenlijk een van de belangrijkste stuurelementen aan een vliegtuig. Die ervoor zorgt, als je een bocht maakt, dat het vliegtuig eigenlijk om zijn langsas, de beweging waarop het vliegtuig naar voren toe vliegt, om die as wordt gerold. Dus eigenlijk rol je om je as en dan trek je een beetje met het hoofd geroerd vliegtuig. Nou, het gaat op mij ook vanzelf, maar zo de bocht om. En dat doe je dus met deze. En de grap... Ik vind het steeds enger worden, maar goed. Ja, komt vast goed. Ja. En je ziet dus als je deze omhoog doet, dan gaat de andere naar beneden. Zie je dat? Oh ja, dat is het sturen. Ja, dus in deze configuratie gaat het vliegtuig omhoog, omdat er hier dan nog aan deze vleugel meer wordt gezogen en aan de onderkant. Dus dan rolt hij naar die kant toe. Ja. En als hij zo staat, dan wordt die omhoog gezogen en dan wordt deze naar beneden gedrukt. Zo, ja. Nou, en dan ook weer van zit alles vast. Het zijn zo'n hele kleine pennetjes zoals je ziet, die scharnieren, maar tot op heden zit het nog steeds vast. Je zegt het ook heel spannend hoor, maar goed, oké. Ja. Nou, vervolgens, dit is een onderdeel van de vleugel die ons helpt om veiliger langzamer te vliegen. En je ziet hier helemaal met het scharnierpunt, hier zo en daar.
Dit is een klep die naar beneden toe kan worden getrokken of geduwd door een stuk elektronica in de cockpit. Daarmee kunnen we het vleugelprofiel schuiner maken. En dat heeft als gevolg dus dat we meer weerstand maken, meer weerstand induceren. En dat uiteindelijk zo wordt gedaan dat je en lift houdt, maar ook meer weerstand. Dus uiteindelijk er wordt veel meer lift eigenlijk gegenereerd. Zo moet je het eigenlijk zien. Dus als deze naar beneden staan, dan kun je niet snel vliegen, maar je kunt wel veiliger langzamer vliegen. Dus deze doe je alleen bij de landing en een klein beetje bij de start. Dus ook weer zit alles vast. En, Ja hoor. Ja. Check, check. Wel weer een check. Ook van die lak, zie je? Dat zit gewoon vast. Want dit is een boot die je niet wil missen in de lucht. Handig, ik moet mee. Ja, nee, klopt. Ja. Nou, dan volg gewoon de romp. Dan zit alles een beetje vast. Volgen de romp. Ja. Met de antenne. En hier zit accu in voor een goed evenwicht. Dus die hebben ze hier geplaatst in plaats van bij de cockpit. Want daar kun je een beetje mee spelen. Hè? Hoe verder je die accu plaatst, hoe lichter hij wordt in de neus. Dus uiteindelijk hebben ze dat hier gezet. Dus daar zit een accu. Ja, staatstuk. Dus dit zorgt voor noemen ze langsassenstabiliteit. Dus dat houdt in dat dit vlak, dat is eigenlijk ook een heel belangrijk onderdeel van de vliegtuig. Die zorgt ervoor dat je altijd beweegt in de richting waar je motor je wil hebben. Dus als je een klein beetje heen en weer wiebelt, dan zorgt dit ervoor dat je min of meer toch altijd rechtuit vliegt. Dus ook weer voorlijst en visueel. Maar goed, het is helemaal nieuw. Het zit ook vast, dus het zit ook vast. Nou, en dan hier even omheen. Oké, ja. Als je het over kritische vlakken hebt op een vliegtuig, is eigenlijk dit wel een van de belangrijkste. Dit noemen ze... Sorry. Zo, even een kabeltje. Nee, ik hoop dat het allemaal te volgen is thuis, maar ja. Misschien even wat knippen en plakken. Maar dit is een heel belangrijk vlak. En dit noemen ze de stabilizer of horizontal stabilizer of stabilo noemen ze het ook wel. En dat zorgt ervoor dus dat om de hoogteas, dus de as waar je eigenlijk inderdaad omheen rolt, als je dus omhoog of naar beneden gaat, het vliegtuig wordt gestabiliseerd. Alleen dat moet je dus dynamisch kunnen doen. Dus als je omhoog gaat of naar beneden wilt gaan, moet je dat dus wel kunnen aanpassen. Nou, en dat doe je dus met je stuurknuppel. Als je stuurknuppel naar je toe trekt, dan gebeurt er eigenlijk dit. Je doet dit, waarmee je uiteindelijk het vleugel, de configuratie... Ja? Precies. De vleugel zo'n instelhoek krijgt dat uiteindelijk dit punt naar beneden toe wordt geduwd. Ja, het is eigenlijk waar de lucht vandaan komt. Hè? Ja. Je kan het eigenlijk je zou logisch denken, dan moet je eruit kunnen komen. Wat ook heel goed werkt is om in plaats van lucht water te gebruiken. En als je dan water zou zien stromen, denkbeeldig, dan heb je er wat een beter beeld bij. Dus zo up. Het is zo moeilijk te vinden, alhoewel het komt er wel aan. Hè? Dus je moet opschieten. Kijk, daar heb je al wat uitzakken. Dus zo. En als je dus hoogteroer geeft of hoogte input geeft, dan gaat dit punt dus naar beneden. Dus het voelt wat tegenstrijdig, maar de staart wordt dus naar beneden geduwd en dan gaat de snuit omhoog. Omdat je een scharnierpunt hebt waar ongeveer de passagiers zitten. Dus, duidelijk. Dit is een trimvlak wat ervoor zorgt dus dat we niet continu hoeven te trekken of moeten duwen aan de stick. Maar voor mijn duidelijkheid, dit zit los en dat is goed nu. Ja, dit hoort zo. Klein detail, maar je weet het nooit, hè? Sterker nog, als dit vast zou zitten, heb je een heel groot probleem. Ja, je komt niet naar beneden en niet naar boven. Nou, sterker nog, als je inderdaad gewoon vast blijft staan in hoogtestand, dan gaat je snelheid eruit en overtrek je. Dus dan val je een stuk naar beneden en dan heb je wel weer even snelheid. Hij zit los en dat is in dit geval goed. Check. Oké, gaan we door. Richting roer. Dat zorgt ervoor dus inderdaad als je zeg maar, want de vliegtuig kan eigenlijk om alle assen bewegen. Hè? Dus rollen, omhoog naar beneden. Maar ook deze beweging, en dat doen ze dus stel je voor, als je dus met wat cross in, dan waarschijnlijk zullen we straks wel een wat sportieve landing hebben, of landingen hebben. Moet je met het richtingroer ervoor zorgen dus dat het toestel wel met de rolroer zorg je ervoor dat het toestel vlak blijft. Maar met de richtingroer bepaal je waar je uiteindelijk over de grond heen glijdt. En je beweegt je voor in de lucht. Dus dit is een heel belangrijk instrument. Met name dan uiteindelijk in de landing. Dus ook dit moet je niet missen. Heb je eigenlijk veel minder nodig in de lucht eigenlijk? Ja, je zou eventueel als die gewoon vast zit, zou je nog eventueel kunnen sturen met de ailerons. Maar goed, dan ailerons, dat zijn de rolroer inderdaad. Ja. Dus, maar toch, het is wel afwijkend van wat je normaal gesproken doet. Dus dan moet je gewoon heel goed voorbereiden. En goed even resetten, focussen. En dan komt het goed. Ja. Ik ben blij dat hij vliegt. Maar goed, ga door. Ja? En hier dus de gespiegelde variant. Nou, zo van, is er iets optisch aan de hand? Nou, dat ziet er gewoon goed uit. Ziet er goed uit, hè? Het ziet er goed uit. Check. Die bouten. Ja, ook weer. Dat is gewoon goed. En dan lopen we hier zo langs.
Dat is ook goed. Dit soort aanstuur links. Check. Ja. Dit is een klein trimvlakje waarmee de fabriek uiteindelijk... Oh, sorry, wat is dit? Dit is een klein trimvlakje wat de fabriek onder een bepaalde hoek buigt. Dus dat is heel erg simpel eigenlijk. En ervoor zorgt dat deze een bepaalde vaste hoek krijgt. Waarmee je dus uiteindelijk zonder een trim gewoon rechtdoor blijft vliegen. Dus niet dat je op een gegeven moment na een kwartier vliegen steeds verder naar links toe. Kijk, dat kun je wel corrigeren, maar het is mooi dat het niet gebeurt dan. Dit kleine stukje metaal doet dat. Dus kun je nagaan wat voor impact dat heeft. Techniek allemaal, hè? Ja. Dat is echt niet er. Maar we zijn er bijna, volgens mij. Het tuutje ziet er weer goed uit. Voor deze tank. Allemaal weer... Check. Ja. Nee, dat is goed. Ja. Nou, vleugel. Optisch. Ja. Vleugel. Moet gewoon checken, hè? Gewoon checken. Ja. Ja, Nou, de voorkant zit geen deuken in, dus zit vast. Af en toe is een heel klein dingetje, maar dit soort dingen, kijk, daar heb je helemaal geen last van dit. Dus het kan best wel zijn dat er een vlieg of zo is tegenaan. Überhaupt zie je dat je vliegengenocide gepleegd hebt of aan het plegen gaat. Nou goed, ook hier weer de checkbouten. Ja. Oh ja, en Wat is dit nou? Dit is nog een laatste leuk ding. Dit is de Pitot-buis. Wie? Pitot. Dat is een Fransman geweest. Stelling van Pitot. De Pitot-buis. Ja. En je ziet het al, als je toestel beweegt in de wind, dan komt er uiteindelijk lucht in. En de mate van luchtdruk in dat buisje dicteert eigenlijk hoe snel je gaat. Dus uiteindelijk is dat je snelheidsmeter. Dit is de snelheidsmeter. Ja, en we spreken dan ook altijd over true airspeed, dus luchtsnelheid. Dus het maakt niet uit hoe hard dan de wind waait, maar we bewegen ons voort in de lucht en dat is belangrijk. En dat meet je. Dus dit is ook heel belangrijk. Als het windkracht 5 is, dan telt hij dat er eigenlijk automatisch vanaf. Ja, sterker nog, als je dus nu inderdaad, als het iets harder zou waaien, dan zou je de naald al een beetje zien bewegen. Omdat er gewoon de wind in waait. Ja, dus, check, dubbel check. En het hoofdlandingsgestel is ook goed. Hè? Dat is gewoon meer visueel. Van, heb je verder geen barsten en kraken erin. Geen lekker band, het ziet er goed uit. Ja, dat kan ook gebeuren inderdaad. Blijft allemaal. Blijft techniek, hè? En dit interesseert jou, hè? Dit is echt dat is hartstikke leuk. Ja, ik geniet er echt van. Iedere keer weer vlinders in de buik. Dus, Nou, laten we die vlinders opzoeken. Wat gaan we nu doen? Ik zal even instrueren hoe je kunt instappen. Want je ziet het dat het redelijk cozy is. En van daaruit dan gaat het vanzelf wel verder. En dan de lucht in. Nou, we hopen dat past dan met mij. Maar goed, we gaan kijken. Ja. Oké, vertel maar, hoe doe je dat? Nou, we gaan naar die kant. De gezagsvoerder, officieel, de pilot equipment. Dus ik zei de gek, zit altijd aan de linkerzijde. Ja. En aan de rechterzijde zit de passagier. Nou, daar mag ik dan zitten. Nou, ik hou mijn hart vast, echt. Oké. Deurtje. Het is goed om als eerste even met je achterste op de stoel te gaan zitten. Dat moet ik nu gaan doen. Ja. Ben je hoe klein dit is voor mij? Erin gaan zitten en dan één voor één, dus je benen hier. Oh, wee als je lacht, Willem. Zal ik je microfoon even? Dat doe ik even live verslag uit van het instappen van Hans. Ja, nee, eigenlijk eerst met je achterste erop. Ja, want dan heb je steun. Ja? Zo, steun, kijk. En dan kun je deze eromheen doen. Ja? Eromheen? Ja, hier zo om de stick heen. Hoe durf je dit ook te doen, hè? Maar ja, ik zit, ja. Nou, en dat is een beetje de procedure. Dus meestal lijken mensen even een beetje wennen aan een nieuw habitat. Dat is toch wel even wennen. Onze cockpit is toch even wat anders dan anders. Hoeveel sterren heeft het vliegtuig eigenlijk? Ik vind 5 van 5. Ja, het is echt... Tecnam is niet om reclame te maken. Want, een koptelefoon is niet nodig? Of, Ja, koptelefoon straks wel inderdaad. Ja, je ziet ook trouwens een liggen van de vorige vlieger. En die zet je op. En omdat je redelijk veel omgevingslawaai hebt van de propeller en het windgeruis, communiceer je ook dus via een headset. Ja. Stelde je een vraag? Of? Nee, ik meldde gewoon meer aan de buitenwereld inderdaad hoe dat werkt. Ja. Nou, zo. Ja. Dus, er is veel ruimte voor 2 zitter nog. Ja, zeker. Ja. Nou, voor dat gewicht, dat is een hele engineering uitdaging om dat gewoon goed te krijgen. Ik zal hem even melden officieel aan de havenmeester op het vliegveld. Zodat we dan vertellen wie we zijn en wat we van plan zijn te doen. Dus, let op. Drachter Radio, Papa Hotel, 4 Mike 6. 4 Mike 6, go ahead. Papa Mike 6, Microlight, POB2, local VFR. Roger. Runway use is 26, right hand. Runway 26, Papa Mike 6. Als je graag op de film wil, Jan, dan moet je roepen hoor, dan kan dat ook wel.
Ah, daar heb ik het hoofd niet voor, jongen. En dit wordt nu ook opgenomen voor de radio. Dus als je wat kwijt wil aan de familie thuis, dan moet je het nu zeggen. Ik ben blij dat ik geen weg ben, man. Ook dat is genoteerd. Oké, Papa Mike 6, lining up runway 26 for departure to the north. Roger, de wind is 300 en 10 knots. Roger, Papa Mike 6. Dat gaat een hele mooie film worden. Nou, even kijken hoor. Nou, ben je er klaar voor? Kom erop! Zo. Ik bestuur het vliegtuig nu met mijn tenen. Om hem zeg maar mooi in de lengterichting van de startbaan te houden. We versnellen door naar zo'n beetje 40, 50 knopen zo'n beetje. En we laten hem zelf uitklimmen. Zodat we een veilige snelheid aanhouden. En dit is een beetje turbulent vanwege de bomen naast je. En straks komen we wat in rustige vaarwateren. Klein stukje rechtdoor vliegen nog en dan maken we een bocht naar rechts, naar jou rechts. Dat we om de bebouwing van Drachten moeten denken. En we stijgen rustig uit. We draaien nu langs het noordwesten voorzichtig naar het noorden. En daar zie je al voorzichtig de eerste meren staan. Voorzichtig met de snelheid. We klimmen nog iets verder uit. En als we dan straks 500 voet te pakken hebben, dan ga ik de flaps intrekken. Hij is er ook al. Ja. En de flaps intrekken, dat kun je een beetje voelen in je buik. En aan de andere kant, Jolmer. Is goed, ga maar voor me langs. Haven. Oh. Een beetje uittrimmen. We vliegen nu hoe snel? Dit is keer 1,8, dus dit is ja, wat 130, 140, 150, ja, 150 zo'n beetje. Ja. Je hebt het niet door, Ja, hè? Je hebt het niet door als je vliegt, hè? Nee. Ik ga een beetje gas eraf doen. Je hebt gevlogen, hè? Heb jij, in Duitsland. Ja. Waarom? Ja, op dat moment was het daar efficiënter te doen, dus in een kortere tijdsbestek kon ik het daar halen. Ik ben nogal doelgericht, pragmatisch. Dus dat viel me, dat stond me heel erg aan. En ja, daarnaast was het op dat moment, oh ja, dat is die hond. Ik ga even een beetje draaien zo met de camera. De camera snapt er niet zo heel veel van. Maar, Gek, hè? ja. Maar nee, en het was daar wat meer betaalbaar. Dus het was daar gewoon even wat beter te doen qua kosten. Hé Jolmer, draai dadelijk eens over rechts weg. Is goed. Wat sportief bedoel je? Ja, dat bedoel ik. Ik ga even mijn passagier waarschuwen. Ik ga een beetje aanduiken en dan ga ik sterk naar rechts, ja? Is goed hoor. Oké, in 3, 2, 1. Super te gek! Ik denk dat dit een van de bijzonderste plekken is waar je een interview hebt gehad, of niet? Ja, dit is, weet ik wel zeker. Oké, dus dan ben ik een recordhouder. Ja, dan wil je Kijk. ja, straf. Leuk. Ja. Maar je ging naar Duitsland toe, je hebt daar Ja. je vliegbuffet gehaald en dan Ja. mag je dan ook mee vliegen in Nederland. Nou, ja, het is een beetje krom, maar ik mag officieel met dat buffet vliegen. Overal waar Europese landen dat toestemmen, Ja. of al mee instemmen. En op een Duits geregistreerd toestel. Dus ik heb hier apart, want dit is een Nederlands geregistreerd toestel, hè, PH, Papa Hotel in de kenteken, verklikt dat een beetje. En daarvoor heb ik dus een apart brevet moeten halen. Dus eigenlijk, ik heb eigenlijk 2 brevetten. Ik heb een gelijkstelling, dus naar Nederlands. En de officiële Duitse brevet. Ja. Ja. En ja, hieronder hebben we dus Zwaagwestein inderdaad, hier naast je. Hè? Dat is de terrein. Het treinstation. Hè? Dus ik ga maar even een flauw bochtje maken naar rechts. We gaan kijken of we de studio erop kunnen krijgen. Nou, Ja. dat is even zoeken. Ja, precies. Dat valt soms nog niet mee. En Willem woont hier, dus dat is ook een stuk gemakkelijker. Dus die weet ook precies waar hij moet zoeken dan. Ja, precies. Ja, ja. Moet je. En dan lijkt het toch maar weer heel klein, hè? Ja, Wat is de wereld dan weer klein? Maar wat vindt je vriendin hier nou van? Of een vrouw? ja, Wat is het? ja, officieel een vriendin, maar ik beschouw haar als vrouw. Ja, ja. Oh. Ja. Wanneer gaat het gebeuren? Pas op wat je zegt, hè? Geen commentaar. Ja, nou ja, goed. Ze vindt het mooi dat ik een passie heb natuurlijk. En Ja. ja, dat vind ik gewoon heel gezond aan de relatie. Want dat is een hele andere discussie. Maar ja, zij heeft zo'n haar ding, ik heb maar haar ding. En we hebben heel veel gezamenlijke dingen. En dat is heel erg mooi en bijzonder. Hè? Ja. Ja.
Maar we zijn, toen ik net een brevet heb gehaald in Duitsland, dus wel hebben we een vliegvakantie gedaan. Dus een week toestel geboekt en veel gevlogen. Want in Duitsland is het zo dat ieder dorp een eigen bierbrouwerij heeft en een eigen vliegveld. En we zijn aan het vliegveld hoppen geweest. En in aanvang daar naartoe, zeg maar, in aanloop daar naartoe heb ik heel veel schrik gehad. Want je ziet dat soort situaties wel voor je. Hè? Dat op een verjaardagsvisite men vraagt van, nou, wat is je vakantie en wat doe je? Vervolgens heb ik iedereen ingeluisterd. We gaan vliegen, we hebben een vliegvakantie. Ja. En dan is vervolgens een automatisch vervolgverhaal. Nou, waar ga je naartoe? En die heb ik stevast geantwoord van, ja, geen idee eigenlijk. En toen had iedereen kortsluiting. Ik zei van, nou, hoe kun je nou een vliegvakantie boeken als je niet weet waar je naartoe gaat? Nee, juist ja. Heb ik ze even laten garen koken. En op een gegeven moment kwam ik beseffen, oh, wacht eens even. Zo'n vliegvakantie. En nou, dat hebben we dus uiteindelijk gedaan. Wat leuk. Dat is heel goed voor de ervaring ook geweest. Toch heel veel mooie dingen meegemaakt. Af en toe even heel heftig weer meegemaakt. Dat was ook heel leerzaam om dat eens even te doen. Maar vooropgesteld van heel veel lol gaat. Dus dat is heel belangrijk. Dat is het belangrijkste wat je hebt, toch? Ja, precies. Dus wat is jouw eerste aanraking met vliegen geweest? Want modelvliegtuig, oké. Ja, maar daar moet je eerst toch ook een beetje, daar moet je interesse voor hebben, uiteindelijk. Ja, dat van kinds af aan al. Ik heb toen ook wel eens modelvliegtuigen in elkaar gezet. En dat waren dan vrije vluchttoestellen die je dan in een bepaalde standen kon zetten en dan kon wegwerpen. Ja. En ook wel van papier en karton wel vliegtuigen geprobeerd te maken, boeken erbij. En ik denk dat heel veel mensen mij zouden klassificeren als toch wel wat nerderig joch die een tomeloze interesse en motivatie had om alles uit te zoeken wat maar werkt en een bepaalde functie heeft. Maar je houdt wel van nieuwe technieken, hè? Ja, dat jij ook. bent wel een man van... Ja, dat ook. Maar ik wil ook, en dat geldt voor alles en dat is soms zelfs wat vermoeiend, maar ik wil gewoon weten hoe dingen werken en dat is ontzettend leerzaam. En uiteindelijk heb ik vanuit die onuitputtelijke nieuwsgierigheid vaardigheden gecreëerd, waarmee ik dus nu een eigen bedrijf heb. Ja. En eigenlijk toch wel heel veel Willy Wortelwerk doe. De Willy Wortel van het noorden? Nou, er zijn er meerdere. En dat is wel heel erg leuk. Je hebt soms, en dat is ook, er gaat wel een bepaalde charme vanuit. Je hebt bepaalde kleine bedrijfsgebouwtjes. En je weet soms niet wat daar zeg maar achter de deur zich afspeelt. Maar soms worden zulke fantastische dingen gecreëerd en verzonnen. Ja. Dat is echt heel leuk. Ja. Wat je merkt af en toe is dat het toestel wat beweegt. Hè? Dus dat je het lijkt wat ongecontroleerd. Even een ratslag maakt. Ja. Dat is eigenlijk warme lucht die opstijgt vanuit het gras. En daarmee dus uiteindelijk relatief snel beweegt. En als het onder je vleugels komt, gebeurt het eigenlijk altijd meer aan één kant dan aan de andere kant. Dus dan wiebel je even kort. Dus je moet daar... Het is ook veel sneller. Je voelt ook alles directer. Nee, klopt. Ja, je moet heel alert zijn. Kijk, wat je nu voelt is ook met thermie. Ja. Nou gaan we dus in zijn geheel omhoog. Zie je? Dan vliegen we rechtdoor zonder gas te geven. En zweefvliegers die vinden dat fantastisch. Want die vliegen dus zonder motor en die wil zo hoog mogelijk en dan heel ver over land reizen vliegen. Stel nou, het gebeurt niet hoor, maar stel dat nou die motor uitvalt. Daar heb je dan ook voor geleerd om het dan aan de grond te zetten? Ja. Je weet dat het overwegend westenwind is, noordwest. Ja. En je hebt hier bijvoorbeeld, ik zie daar een man dus injecteren, een boer zeg maar, dus bemesten. Ja. Ik zie gewoon aan het diepe land dat relatief kort gemaaid is. Kort gemaaid is een goede landingsplek. Ik heb het ingetrapt. Het weiland ligt dus mooi in de wind. En ik kan dan zeg maar, als ik mijn hoogte een beetje gewoon efficiënt afbouw, dus niet te veel flaps geven, kan ik dus terugzweven naar die landingsplek en het laatste stukje wegslippen. En dat is een bepaalde manoeuvre. Ik zal het even demonstreren. Kijk, we vliegen nu 700 voet, maar als je uiteindelijk dus dit doet, dan zak je relatief snel. En zo kun je dus inderdaad zonder motorvermogen dus hoogte afbouwen. Ja. Nou, dit is de centrale as. Volgen die even. De centrale as. Ik zal het extra in beeld brengen. Ja, precies. Hier is live vanuit de cockpit op 2500 voet ten noord van Burgermeer, Verre-Coccia en Carte Blanche. Open. Oh, Roger hè? Oh ja, Roger. Nou, je ziet het, we komen steeds verder bij de wolk in de buurt. We zitten nou, we klimmen eigenlijk door naar ongeveer 3000 voet.
Dat is ongeveer een kilometer hoog. Je merkt ook al dat het wat kouder wordt. Ja, je merkt je ook inderdaad. Ik zit nu ook aan de schaduwzijde natuurlijk van de wolken. Maar nou, ja, ik level nu een beetje af, want we moeten ook niet te dicht bij de wolken komen, want er kan wel eens een keer wat turbulentie in zitten. Maar kijk, zo heb je ongeveer een beeld van wat zo'n wolkenbasis doet. Zie je dat? Fantastisch. Ja. Dus het is weer een heel ander perspectief. We vliegen bijna 2 keer zo hoog nu. Dan gaan we straks de hoogte weer een beetje afbouwen. Het lijkt wat inefficiënt, maar is het eigenlijk ook. Ik wou je gewoon even laten zien hoe het wat op grotere hoogtes eruit ziet. Grandioos. Nu zet ik zeg maar de motor stationair. En dan merk je ook dat je in principe je hoogte kunt omzetten in snelheid, omdat de zwaartekracht nu ons naar beneden trekt. Dat is een groot voordeel. Dus je kunt altijd hoogte omzetten naar snelheid. En dus een heel stuk overbruggen. Dus vanaf deze hoogte, als je motor zou uitvallen, ik zal het niet demonstreren, maar ik zie het vliegveld dat al. zou ik wel fijn vinden, inderdaad. Ik denk dat je het vliegveld eruit haalt en dat je daar nog zelfs moeite moet doen om de hoogte weg te halen. Ja. Dat meen je. Maar dat doen we niet. We gaan gewoon een motor approach doen. Dus de nadering of vliegveld drachten, zoals de internationale captains dat dan zeggen. We zijn bezig met de nadering. Dit is al een beetje een gedeelte van het aanvliegen op drachten. Dus, we hebben de lijn alweer te pakken, ja, zeg maar. Ja, we zakken redelijk rap. Dat zul je ook wel een beetje aan je oren merken nu. Een beetje. Ja. En straks dan doen we hier nog even een cirkeltje. Dan hebben we ongeveer uiteindelijk 1000 voet te pakken. Hier zo. En dan vliegen we uiteindelijk een stuk eerst naar het oosten toe. Dan naar het zuiden en dan gaan we dus het circuit. Radio Drachten, 3 Delta 5, een paar uurtjes lokaal. Dus rond. Roger, 3 Delta 5. Runway 26, right hand and the wind is 280 and 10 knots. Okay, wind 280 10 knots, runway 26 PUB, captain's name Vetering. Ja, en we schakelen dadelijk naar Dutch Mill, denk ik, Jan, dus dan ben je ons kwijt, want we gaan boven Leeuwarden hangen. Oké, succes. Ja, dat is niet echt heel officieel natuurlijk, maar... Dat is toch geweldig. Ja, leuk hè. Nou, dan doe ik deze brandstofkraan weer aan. Dan hebben we straks weer beide tanken op aangesloten. Even een klein rondje van de zaak. En dan melden we straks dat we boven de leien zijn. Dus ik ga vast even contact zoeken met Drachten. Drachten Radio, Papa Hotel 4 Mike 6. 4 Mike 6, go ahead. Papa Mike 6, Macro Light, POB2, returning from local VFR flight, overhead, the line at 1000 feet, inbound for landing. Roger. Runway still in use, 26 right hand. Runway 26 right hand, Papa Mike 6. Ja, dat klinkt een beetje cryptisch, maar we hebben nou inderdaad bevestigd over en weer dat we weten welke startbaan in gebruik is, zodat niet de ene en de andere start en land tegen elkaar in met de wind mee en dat er allemaal andere chaos plaatsvindt. Dus dat is gewoon overlegd. Nou, draaien we hier een beetje op aan. Een beetje hoogte houden, want 700 voet is het circuit. En dan gaan we naar de oostzijde van Rottervallen. Allemaal zo snel, hè, voordat je het weet ben je het alweer voorbij. Precies, ja. Zo snel. Ja. Even kijken, want er is een gsm-masje bij Rottervallen. Ja, het is redelijk begroeid, dus je ziet het wat minder goed nu. Maar, daar kom je nu nog niet tegenaan, toch? Nou, hier zo. Nee, maar dat is wel een navigatiepuntje. Oh, zo. Dus als we daar zijn, dan kunnen we heel mooi haaks het circuit in vliegen. En dan vliegen we volgens die kant op, die kant op, die kant op. En dat is een strandheem trouwens, mocht je je afvragen. Ah. Strandheem. Ja. Strandheem. Ja, precies. Ik kom met drone. Ja. Een magistrale hobby. Heb je naast deze hobby's heb je ook nog andere dingen die je doet? Ja, model vliegen. En af en toe eens motorrijden, maar dat minder. Want ja, het zijn allemaal mooi weerhobby's, dus dat heb ik wat verkeerd gekozen. Dus als het mooi weer is, dan word ik helemaal gek. Ja. Nou, dan drijf je hierin. En dan heb je op een gegeven moment straks aan de rechterzijkant heb je een autosloperij. En dat is een beetje de lijn voor het circuit. Nou. Dan gaan we het toestel een beetje langzamer maken. We zien recht voor ons zien we al... En nog een klein stukje verder. Dus ik maak het toestel maar wat langzamer. Dan hoeven we straks minder snelheid af te bouwen. Klein beetje zakken. Snuit omhoog. Nou, een beetje gaan ze eraf nog verder. Ach ja, zet me.
Papa Mike 6, joining downwind 26 right hand. Een flauw bochtje maken, klein beetje gas erbij. Nou, vliegen we straks parallel aan de baan die je daar zo ziet aan je rechterzijkant, zie je? Ja. De asfaltbaan. Vliegen we nu naar het strand heen, bijna eraan toe. En dan vliegen we straks zo naar de A7. En dan moeten we daar ongeveer 500 voet hebben, dus we moeten een klein stukje rechtdoor vliegen. Dan gaan we het toestel langzamer maken. Maar ja, het is, ja, op zich de snelheid is redelijk goed nu. En dan straks de flaps erbij, zodat we veiliger nog iets langzamer kunnen vliegen. Die flaps zouden we moeten kunnen zien, denk ik. Ja, straks inderdaad. Ja. Altijd een beetje zoeken met wat een klein toestel, want je bent meer een speelbal van de natuur. Dus je blijft altijd wel een beetje spelen met gas en hoogtetrim. En want je wil ook weer niet te hoog stijgen, hè? Want dat is inefficiënt, want dat moet je straks weer gaan uitbouwen of afbouwen. Dus rijden we hier straks heen. Papa Mike 6, turning base 26 right hand. Zo. Moeten we hier zo'n beetje 500 voet aan het einde hebben. Hoe vaak heb je geland? 200, nou, ik weet niet, 210 keer. Dus, Ze zijn allemaal goed gegaan, hè? ja, ik zie je nog wel. Ja, dus dat is statistisch gezien. Ja. Ja. Een beetje gas erbij. Zo. We doen even een iets langere approach, hoe is dat? Dus dan, we draaien dan voor de start- en landbaan op een wat langere, grotere afstand in, zeg maar. Dus we draaien parallel aan de A7. En dan roepen we turning final 26. 26 is dus 260 graden aan het westen. Dat is de richting waarin we landen. Ja. Dus flaps is gezet, brandstof weer aan, bijna beneden zijn aan en de verlichting is aan. Even een kleine check. Check, dubbelcheck. Ja, zeker. Ja. Hoogtetrim een beetje neuslastig. Dat is wat veiliger. Papa Mike 6, turning final 26, full stop. Mike 6, de wind is 290 en 9 knots. Roger, Papa Mike 6. Nou, en je ziet dus daar een klein boerderijtje inderdaad. En daar moeten we 200 voet aan houden. Nou is de kwestie van proberen het glijpad te vinden. En de snelheid is nog goed. En nou een beetje gas eraf, zodat we gewoon kunnen zakken, kunnen zinken. Nou is de kwestie van laten glijden. Dat is wel grappig, want de neus van het vliegtuig is niet recht op het... Nee, die staat er wat in de wind. Ja, dus je kan echt zien dat je op een andere manier naar beneden glijdt. Ja, klopt. Als het ware. Ja. Voor de mensen thuis ook, ik heb handen aan het gas. Dus mocht ik straks gewoon een vermogen nodig hebben omdat ik bijvoorbeeld de baan niet zou halen, dan kan ik altijd gewoon op dot gas geven en dan vliegen we weer verder. Dit stuk van de landing is natuurlijk, of van de vlucht is wel wat kritisch, want ja, als het in één keer gewoon over is en die zit laag en ja, de motor houdt op, ja, dan heb je wat minder marge. Maar daar gaan we nou niet vanuit. Dus hier een beetje gas, een klein beetje gas erbij, dat ik iets te scherp daal. Want dan moet je die 200 voet overhouden voor de boerderij hier. Nou, dat doen we altijd netjes. Hè? Mensen zijn we bevriend mee, dat willen we ook zo houden. En dan het laatste stukje. Die zullen ook denken. Focus ons op de landing. Zo, het gas er een beetje af. Ja, hè? En het laatste stukje van de landing is recht zetten. Het einde van de baan kijken. Langzaam laten komen. Oh, nou, dan heeft de aarde ons weer terug. Prachtige, soepele landing. En dan doen we de flaps in, zodat we het vliegtuig iets minder gauw wil vliegen natuurlijk. Zo, doen we even de rem, want de rem werkt niet op de pedalen. Even remmen, zo. Hoppakee. Even de snelheid er wat uit. Dan weer wat te keer.
Ja, het binnenbakje klappert wat. dus dat is deugd. Help! Ah! Poeh. Ik heb een smile van hier tot Tokio. We hebben net onze vlucht gehad. Ja. Ik heb van alles gezien. Ik heb de Westree gezien. Ik heb de prachtige meren gezien. Wat hebben we nog meer gezien? Dokkum hebben we gezien. Dokkum, Hantum natuurlijk even thuis geweest. Gezwaaid. Van alles. De Burgermeer, de Leien en de rest van het mooie Friese landschap in de vette Groningen. Deze smile haal je niet meer van mijn gezicht hoor. Wat een hobby heb je weer uitgezocht. Die blijft meestal wel een week plakken. Echt, Zo. Zo. Ja, ik heb 1 keer een klant gehad, ook meegehad. En die heeft eens een keer een vergelijking geschetst van 1 uur vliegen staat gelijk aan 1 week vakantie. Nou, mooi. Ja. Ik geef jou de hand. Ja. Ik wil je vriendelijk danken om een kijkje te nemen in jouw hobby. Ja, dankjewel. Heb je nou thuis ook zulke hobby's? We willen dat graag weten. Stuur ons alsjeblieft een mailtje en wie weet komen wij met een hele cameraploeg ook langs om jouw hobby te filmen. Jan, nogmaals bedankt. Ja. Het was een prachtig modelvliegtuigje. Ja, precies. 1 op 1. 1 op 1. Ja, en wij zeggen tot de volgende keer bij Zomerradio, want dat komt vast wel weer. Zeker, dat doen we. Goed zo. Op naar huis, jongens. Kun je me nog vliegend afbrengen misschien? RTV NOF Zomerradio.